eerste keer. Ja! Stopjocht oranje. Kom, Tomke. Gauw in de auto. Ja, ik zit al. Oh, mooi. Dan matten we die kant uit. Ja, leuk. Ik had er zin in. Wat voor lekker zilverjakie heb je, Cornelia? Wat doe snel? Oh, schimmer eens naar dat stoplicht. Wat is er mij? Dat staat op oranje en dan maar wij wachten. Dat is bij reetjocht, toch? Dat is de bopperste en dit is de middelste. Ja, maar oranje is de middelste. En waar scoort dat het haast op een reet springt. Wat scoort het? Hij zei het om eens niet. Ik kan niet jet. Nee, en toch doet dat. Tomke, eerste keer. Nou, dit weer dan weg. Om het andere keer.